Deze schitterende dag stel ik jou voor ontrijden geweldige gasten. En jou trouwens thuis, ja, je mag er ook best wezen. Hè? De 18-jarige Rick de Groot die maken al 2 speelfilms. Mooi Oske, ziet er goed uit, Rick. Prachtig. Dankjewel. Ja, en de laatste film, Skinny Love, die gaat over alles weer jongeren zien onrennen in de puberteit. Maar Marten Cornel, nou, eigenlijk precies zo, hè? Wat een plaatsje. Stekken we de thermometer in de Frieske bouwverhaal. Goeien, dit is Beend op de dag en je verneemt het wel. Je wordt er haast flauw van dat de complimenten op tafel vliegen. I'm here to get validated. You are awesome. You've been through it. You know. You've had so much life experience that other people don't appreciate, but you know. Bless you, dear. Young man, we are running a business here, not a social club. That is a fantastic suit. It really flatters you. You think so? Ja, elke keer heeft het eigenlijk een beetje nodig. Een compliment en dat ken je goed op de complimenten daar. Nou, we zijn helemaal losgegaan op redactie. Viel best wel goed. Is dat een compliment, nieuw Joet? Ja, ik was vanmiddag bij een trouwerij van mijn opa. Die ging hertrouwen. En nou, zei mensen dat ik er goed uitzag. Dus, Die paken ging hertrouwen? Ja. Ja, bijzonder. Ja. En wat zo is het? Ja, ik zei dankjewel. Ik zei nou, leuk dat je dat vindt. Oké, ja. dat is een goeie. Ik moet je helaas op het raad dat ik je geen complimentjes doen hier. Nee, Helemaal dat doe ik niet. wel heel vaak wel, maar je het nog totaal even net. Nee. Ik net onder je mijwerkers. Nee. Ik heb ze vanmorgen heel kort even zien, maar ik ben nog net de taak om complimentjes te aan. Het moment dat ik nog net even. Nee, oké, nou dat kind, de dag is nog lang. Ja, Elberg zo Klaus, ik kom er even bij, want dan is de weerbaarheidscoach en ja, dat traint Ben en andere mensen om een beetje voor zichzelf op te komen. Ja. En hoe belangrijk ben complimenten, Nerrie? Hij is mij oerslaan, man, compliment. Oh ja. Ja, vind ik wel een beetje jammer. Mooi. Nee, maar het maakt ik wel meer wezen, hè? Ja, het moet zeker meer wezen. Ja, dat is ontspan. Ja. Vind ik goed. Nou, ik vind dat dankjewel. er heel ontspannen bij zit. Dankjewel. Dat meen ik. Ja, nou, dat klopt ook wel, denk ik. Ja. Oké. Ja. Toch een beetje apart, hè? Of dat? Nou, ja, Die complimenten. het compliment ontvangen is best lastig van heel soort mensen. En dat merk dan ik vaak wel. Hè? Dat het heel gauw aan de kant gescoot wordt. En dat je denkt, nou ja, hè, een leuk jasje. Ja, maar ik voor 50% kwart en kocht bij de... Nou, sa. Oh ja, Hè? die herken Met ik. alles komen. Ja. Maar het Jan van complimenten, laten we het daar eens even doen. Hè? Ja. Dat mocht nou goed, hè? En iedereen die het ook bij u is voor de grap. Maar ja, hoe belangrijk, wat is het belang van een compliment? Nou ja, een compliment Jan is sowieso heel positief. Dus het brengt direct een soort van positieve sfeer. Hè? Dat is juist dan ik bij die man als leerster die er eigenlijk gewoon een beetje mopperig is. En dan krijgt er wat moois te jaren. En dan dan begint er wat te groeien, zeg maar. Dus dat is sowieso heel mooi een compliment. Ja. Ja. En doe je het vaak? Ja, ik ben me daar wel heel bewust van. Maar dat is meer echt een manier dat ik het gewoon in het opvoeden bijvoorbeeld door. Dat ik toch wel, als ik zie dat er iets moois gebeurt, dat ik dan even zeg van, nou, wat is dat knap die en wat mooi. Of, ja. En binnen daar regels voor, hè? Hoe je een bepaalde compliment jou? Ja, het is wel, als je een compliment jou, je moet het ten eerste meer, dan was het ook krek al zeist. En het is ook wel heel wichtig dat je het vanuit jezelf doet. Dus dat je net zegt van, iets in algemeenheid van, wat wie het mooi, maar dat je echt zegt van, nou, ik vind, dat is het gewoon echt, dit heel goed dien heeft. En wie is het vrolijk en wie is het belutsen. En dus echt specifiek zeggen wat er onderhand is en ik dat het vanuit mij komt. Ja. En door het vooral op een manier die bij je past. Want dat je iets door volgens een regel, omdat dat CJ komt natuurlijk ook net oor. Nee, dat zeg je vaak, hè? Mensen worden dan wel traind van, nou, als dan een goede indruk maatje was, dan mag je een compliment maatje, en dat werkt het. Ja. Maar hoe werkt het dan? Wat mag dan zeggen? Mag het hoe de kleren hebben? Of mag het nee, het maakt het net zo vol uit waar het ook gaat, altijd maar echt vanuit jezelf komt. En dat je een beetje aansluit, bij was het ook correct hoe die soms zei van, ik de persoon die het van je hebt. Ja, daar wienen mensen nog net bij. Dat wie nog verder uitsturen. Maar die accepteert het, die vindt het lastig, zeg ja, die vindt het lastig. Dus sommigen die vinden het heel fijn om in een groep een compliment te krijgen. Hè? En daarvoor gaan ze heel erg stralen en oren vinden dat bijvoorbeeld verschrikkelijk. En dan is het veel handiger om, ja, als de jongens in bed even in bed stappen, dan van, maar dat is wel knap, dat vind ik wel mooi. Hoe doe je hem dat? Ben je hem thuis? Of? Nou, thuis ja, ook zeker wel complimentjes, maar op mijn werk ik wel. Ja, maar dat was het ook zo, dat spreekt me wel aan. Het is gewoon uit in hart. Het moet echt wezen. Altijd een gemaakt complimentje is van, die is aan de beurt om een complimentje te krijgen. Nee, het moet echt wezen. En dan vind ik, en dat je krijgt wel trots binnen, maar dat ik wel zeg, goh jongens, dat heb ik goed in. Dat is, dat zit wel in elkaar.
Maar de Amerikaanse wijze, die van, oh dear, you look great. En dat is wat te oppervlakkig voor u. Ja. Nou, laten we dan eens even zien naar hoe je het ontvangen. Daar heb ik een leuk filmpje van mensen die een compliment krijgen en dan die verschillende reacties. Heel herkenbaar. Basically, I'm making an integrated arts video and I'm just taking pictures of things I find beautiful. Oh, that's sweet. Right in the blood. Shut up! You're a beautiful being and you know it, Zoe. Alright, are you done then? Do you have what you need? Ja, die wordt dan lilk. Ja. Ja. Kun je natuurlijk lezen hoe dat zit? Ja, een compliment kan alleen aankomen als je goed door jezelf voelt. En op het moment dat je van jezelf gewoon een heel negatief beeld hebt, dan accordeert dat helemaal net. Dat kan helemaal net binnenkomen. En dan is het juist een heel erg goed vertrouwen. Dus het er ik heel wat mee te krijgen hoe het in eigen beeld van jezelf is. Ik zit het in mijn kritiek een hele soort. Ik begin dan vaak maar even, goh, jou die zelf is een compliment. Daar begin ik dan al mee. En dan lees ik al je kaartjes deel van voorbeelden van complimenten. En soms kiezen ze er dan nog net eens in uitzieken, omdat ze zo'n leeg zelfbeeld hebben, dat het daar eigenlijk al strandt. En dat is juist bij dit famke, dat kan het totaal net binnenkomen laten. Nee, maar die oren zitten, oh wat lief. Ja, Wat ja, of even ja. lezen. Ja. Ja, hoe, is dat herkenbaar voor jou? Ja, nou, ik loop zelf stage op een basisschool in groep 7. En daar is het gewoon wel heel belangrijk om ook complimenten te geven. Maar ook om te ontvangen natuurlijk. Je moet zelf ook weten hoe je het moet ontvangen. Maar ook vooral hoe je het moet geven. Want zo'n kind kan niet alleen maar negatieve invloed krijgen. Dat moet ook gewoon inderdaad gewoon goed gecomplimenteerd worden. Dat is gewoon heel belangrijk. En dat leer ik op school ook gewoon dat gewoon moet. Ja. Want er schiet een soort van regel voor te wijzen. Eén keer kritiek, dan maakt hoeveel keer complimenten in de hoestingen? Nou, ze was eigenlijk, dat herkent misschien ik wel, van de dingen die je hoe je zelf krijgt als kritiek, zeg maar, dat neem je direct als weer aan. En op het moment dat je een compliment krijgt, dan denk je, dan maak je het weer wat lietser. Dus het is inderdaad wel wichtig om een soort positieve dingen te jaren. Ja, het is gewoon heel nu dat de geest zou werken. Dat je gewoon eigenlijk direct als iets negatiefs zit van ja, dat klopt. En dan kun je een heel verhaal vertellen wat al je verkeerd aan je is. En het grutskwijs op jezelf best lastig is. Oké, dus het komt eigenlijk vanuit jezelf. Je moet het vanuit jezelf Jan en vanuit jezelf ontvangen. Ja, je moet het echt wel ergens rond in je het hebben om het te ontvangen te kunnen. Okay. Ja. Nou hebben we zo'n dag en aanstaan is het kleren en dan voeten we weer op elkaar. Het het nog ergens een beetje doel, dit? Nou ja, ik denk altijd van positieve energie is altijd mooi. Ja. Dus dit is natuurlijk een mooie dag. Maar, en het is misschien dat mensen weer een beetje in hun bewustwezen krijgen van oh ja, we mogen wel leuk zien elkaar doen en aardig voor elkaar wezen. Nou ja, dat is het dan, denk ik. Oké, nou sluiten we daarmee af. Gewoon een beetje aardig van elkaar wezen. Ja, lijkt het me heel mooi. Nou, dat zullen we vast al aan deze tafel. Santig hier, na de Tweede Wereldoorlog lezen er nog altijd een bunkers in de duin van Skielge. En aanstaan zeggen wij een reportage over een bijzondere ontdekking in een van die bunkers. Een mooie reportage weer. Ja, en dan nou naar de economische situatie hier in Friesland in onze thermometer. Ek na de crisis stappen nog een soort Friezen waas in het busken van de baas. De bouw is een wichtige sector, waar jaarlijks 2 miljard euro omzetten wordt. Maar is dat genoeg voor een goed cijfer? Ja, zo is een heel Marten Konel, voorzitter van, of in ieder geval van Bouw in Nederland, voorzitter van de afdeling Friesland. Wat dat betocht, die krijgt net een compliment. Nee, ik ben hier voorzitter van de afdeling Friesland meer, maar ik ben dagelijks bestuurlid bij Bouw in Nederland in het landelijke bestuur. Is dat maar ik heb het wel jeden ding. Compliment voor deze uitlees, maar je weet een heel soort van de merk en hoe het er vast zit. Ja. En dan, ja, dat is bij onze rubriek, dan vraag je een primeurkrediet een soort van afweten van die sectoren. Ja. En dan komen we op een size een heel uit voor de bouw. Ja. Is dat nou goed of is dat nou meer? Nou, dat is een positieve ontwikkeling naar boven. Ik hier een bewijs van een jaar een mager sessie, jong. Maar we zien langzaam maar zeker dat het vertrouwen wegkomt. En dat vertrouwen dat komt met name eerst in de Ronenstad. En dat duurt het altijd een minimaal een uur voordat wij er iets van mij krijgen. En er zit, ik heb bewust die size in de heel heb ik al wel nagedacht.
Omdat er gigantisch grote verschillen zitten in de werkvoering die er bij de bedrijven in uw provincie, want ik zul dan even puur naar uw provincie, aanwezig is. Werkvarieën? Ja, aan werk. Ja. Er zijn bedrijven bij die kennen redelijk goed fruit. Er ben ik zat bedrijven bij die hebben toch een hele tinnen ouderportefeuille en die maandje met zwaarder genoeg de komende maanden. Ja. Maar toch 2 miljard zetten we Ja, om per dat- jaar. Dat dat- is een bak geld. Dat liep het heel wat, maar als het futzest op het totale bouwomzet van Nederland, die dit hier richting 60 miljard gaat, dan is die 2 miljard maar relatief weinig. Alhoewel als het aan de cijfers just. Door wat in Friesland best wel heel bijzonder, wel goed qua percentages. Hè. We hebben een enorme stijging maken. De groeipercentage ben in Friesland iets van 14% wist over de EIB geloof ik. Maar alleen nog van mezelf heb ik daar en wat mijn collega's hebben er wel vragen bij zetten. Want wij zijn natuurlijk een exporterende branche. Ik weet ook van uw grote grote bouwbedrijven in uw provincie dat die een vaststuk van hun omzet van buiten de provincie waren. Ja, is dat nog Friese bouwomzet of is dat nog bouwomzet die exporteren? zijn al die busjes die je maar zo de best al refereerde. Dus, al die, daar gaat toch een behoorlijk stuk van het werk voor wordt in buiten de provincie dienen. Ja. Maar is het positief? Ja, dat is positief. Oh, zeker, ja, absoluut. Want Ja, die Friesen jou het jaar uit. ja, daar gaan we wel vanuit. Maar dan wordt in Friesland, en daar hebben we het hoe de bouw is, maar wat wij herkennen, hè, ik bedoel, daar is dan net in Friesland in Assen. De bouw aan zich, hè, de kraan, de stien, alles wat er gebeurt in die nijbouwweken, is dat dan? Is dat dan echt meer? Daar is juist heel grote verschillen in. Als je eventjes naar Lauwert gaat het best wel goed. Je tegen met een hoop bouwt en aan de andere kant van Lauwert dat ik wel een hoop bouwt. Heerenveen wordt ik wel redelijk wat dingen. Jouweren gaat ik nog wel, Wolvergeer wel. Maar als dan weer een andere plakking is, liep wel zoals als de Frans ziet er een mooie plak Westo ik even naar de refereerstasen. En als die boven Lauwert komt, daar gebeurt heel weinig relatief. Ja, daar binnen een hele hoop uitbreidingsweekjes werd weinig actie is. Ja, want En dat maatje is wel zo. ja, want dat is dus, als we een negativiteit hebben, dan is dat een punt. Hè, want we pakken de positieve en de negatieve dingen eruit. Ja. Dat is een trend in, dat je zorgt dat voor de crisis kochten gemeenten bakken maar groen hoor. Ja. Er moesten dan zo'n 800 wenningen komen en dan staan er uiteindelijk maar 80. Nou, dat is in Friendship ook het geval. Zullen we even zien naar de situatie? Ken je dat toevallig die week? Nee, maar in werk eerst. Ik zeg maar de nijbouw. Daar Ja. is ik een heel groot stuk groen aangekocht. En er staan inderdaad op één stukje heel soort huizen. Maar voor de rest... En wat is de sfeer als dat just? Ja, het wordt heel erg nou beroept om honden uit te litten. en we maaien de honden net poepen litten. Maar iedereen doet het wel natuurlijk. Ja, het is een beetje een trieste blik natuurlijk. Ja, wat droevig. Het zijn kapitale hoezen. Ja. Maar het kluit niet om. Nou, dat is in Friendship, dus in Zuid-Exa. Ze wist even een voorbeeldje en dan hoe je dat eventueel weer wat oploeken kennen. Komt-ie. Het huis is prachtig, maar de omjouwing is nog steeds hetzelfde als in 2010. De bouwstritten lezen er alle keer nog, de neertverlichting. Er is geen beem verder te bekennen, behalve in je eigen tuin. Dat hier we net verwachten. Toen we hier kwamen, toen dachten we nou, met 2-3 hier, dan is dit stuk van de week is wel aardig oudbouwd en wordt het netjes oud maken. En dat is net uitgekomen. Wat zou een oplossing wezen? Nou ja, aan de ene kant moet er natuurlijk als de bliksems zo volle mogelijk huizen hier verkocht worden. En aan de andere kant is natuurlijk dat alle partijen die verantwoordelijk zijn voor de ontwikkeling van de wijk, dat die gewoon meer gas houden. En dat ik meer serieuze zaak van hun werk maatje om deze wijk verder te ontwikkelen en tot bloei te brengen. Zou een subsidie helpen kunnen? Geen idee wat een subsidie helpen kan. Het gaat er uiteindelijk om dat de mensen niet willen. En dan moet je de wijk zo aantrekkelijk mogelijk maken en zorgen dat je die wijk goed verkeept. En dat mensen zeggen, ja verrek, daar willen wij wennen. Ja, een beetje een droevig onzicht. Ja, Prachtige dus wenningen. En deze man zei, denk ik, gebeurt eigenlijk helemaal niks. Wat zou er nou, als we dat cijfer wat hoger hebben willen, van de Europese mannen, wat zou er dan gebeuren met ja, ik denk dat je het zeker aantrekkelijker maken moet. En dat zou toch eerst maar de prijzen in de slag moeten. Met name de grondcomponent is best wel een groot deel van de bouwkosten, van de stichtingskosten van de woning. Daar zou je een sjen moeten. Misschien moet je als gemeente nog eens een keer ergens een sjen, als je daar wat aan doen. Subsidies? In ieder geval iets doen om het aantrekkelijker te maken voor de mensen om daar wel een woning te kopen. Misschien moest het plan ik aanpassen dat je naar een lietsere woning moet of naar een oude woningtype dat gewoon minder kostbaar is. Ja, maar het is een kip en ei verhaal hè, uiteindelijk. Want als er niks gebeurt, was er net wenning en andersom. Nee, een prachtig voorbeeld ervan is natuurlijk de Blauwe Ster in Greens. Dat is nog veel erger als in Friendship.
Maar dus hoe wat gebeuren met er vanuit het Rijk en gemeenten en misschien de bouwbedrijven zelf werken? Ja, er moet een katalysator wezen. Misschien moet je wel zeggen van op het moment is het best van hoop vragen naar huurwoningen. Misschien moet ik corporaties daar eens een keer hun boeken gaan van kunnen we daar iets in betekenen. Oké, nou op naar de zon. Bedankt voor deze analyse. Ja, we zitten naar de bunkers van de Atlantikwal op Skilgen, want jarenlang lijnen ze daar maar wat onder het zon. Maar 2 juli waren ze uitgroeven en iepensteld. En Jaap Spits, nou, dat is een van de mannen die het mij hielp, mij het graven. En hij is nog eigenlijk alle dagen daar te vinden op het complex. En Joet liet hij de bunkers in die het broekwaard als Veensen is. Zondag hier, na de Tweede Wereldoorlog, liggen er nog heel die grote betonnen kolossen in het duinen van Skilgen. Een grutpad heet bij de Tigerstelling. Een bunkercomplex van de Duitse Luftwaffe die de luchtboppen het water afspeurde met een radar op zoek naar allieerde bommenwerpers. 4 bunkers binnen iepen van publiek. We staan nu dus voor de gevangenisbunker. Deze was uitsluitend bedoeld voor gevangenen, Duitse gevangenen die iets uitgevreden hadden, of te veel drank, of baldadigheid, of wat geslopen in het dorp. Deze bunker wie eerst in Broek als radiopost. Doet de grote commandobunker af hier wat daar een feestnis van maken. Het is maar een liedshokje, wat moeren, een bed, een kachel en een tafeltje. De inrichting is Spartaans, maar het is dan niet een feestnis. We weten ook niet wat hierin gestaan heeft. Er staat nu één enkel bedje in, maar er kunnen ook wel 2 stapelbedden in gestaan hebben. Maar dit is dus de gevangenis geworden. In de ruimte binnen oerel nog herinnerings te vinden aan Duitse soldaten die het je vers zitten hebben. Het moet al iets hokje wezen, het historische verhaal van deze bunker is groot. En ik ben in 1970 naar de Wal verhuisd. En altijd gedacht van, ik hoop niet dat ze met die bunkers uitgegraven zijn. Niet eerder dan dat ik 65 ben, want dan kan ik er ook weer bij. En dan, ik ben 1 juni 2012 ben ik hier weer gekomen. En 24 mei waren ze begonnen, dus ik was net op tijd. Het was een van de eerste bunkertjes ook die we uitgegraven hebben. En mijn kleinzoon die woont dus aan de Wal. En die was hier een paar dagen en die moest met opa mee. En die heb hier dus ook staan te graven. Ik heb een mooie foto en dan zit hij voor de ingang. En hier is de wereld aan kalkzandsteen, aan puinbrokken en zand en zo wat uitgehaald. Het lag hier tot zoveel lag het vol met zand en puin. Nou, daar heeft mijn kleinzoon dus nog aan meegeholpen om het uit te graven en dat vind ik gewoon leuk. Er zijn Duitse soldaten die het haar net op een kop zitten lieten voor zijn straf in een feestnisbunker. Er staat, soll man mich vragen, dan wil ik het zeggen, liebe 3 Tage auf Wasser und Brot allein als met Hauptverpfleger Broemer zu zijn. Een oren gevangene klaait over de temperatuur. Daar staat herbergen koud. En wij horen krijgen zuiver een filosofisch peteer over het libben en het lijden. Duidelijk wordt dat de feestnis dat de eind van de oorlog broekt is. Dat is dus van opengevrijd Wil Krol. Die heeft hier gezeten tot en met 3 mei 1945. Het binnen dit soort teksten die het bij roenlierings een soort indruk maakt. Je moet niet alleen jouw verhaal vertellen, of wat jij in de loop van 2 jaar hebt opgebouwd, maar je moet ook luisteren naar de mensen en ze de tijd geven om te vragen. En vragen ze niet, dan vragen wij dat ze wat willen vragen, want ik wil vragen hebben, daar kan ik antwoorden op geven. Je krijgt complimenten over wat jullie in 2 of 3 of 4 jaar gedaan hebben. Met hoeveel vrijwilligers zijn jullie en zoveel respect als wij hebben voor jullie wat we doen. En we komen volgend jaar gegarandeerd weer. Nou, dat soort opmerkingen, en dat is ook waar we voor bezig zijn natuurlijk. Niet alleen voor ons eigen hobby, maar dat is waar je het voor doet. Ja, bonjour weer op het bunkercomplex. We zijn er de hele week, gezellig. En dan ben we in de kantine van de Duitsers. Ja, een film over jaloezie, discriminatie en pesten. Het binnen net de meest luchtige onderwerpen die je als 18-jarige filmmaker bij de kop pakken kent. Maar Rick de Groot die doet het toch. En ja, het publiek die vindt dat wel aardig, want de première van zijn film Skinny Love is helemaal uitverkocht. Hoe is het nu thuis? Ja, niet zo goed. Hey, duurtjes lekker. Heb je enig idee wie dit gedaan heeft? Nee, geen idee. Waar word je geil van? Van een blond of van brunette? Ik kan jou alles vertellen, toch? Alles. Zou ze het expres gedaan hebben? Ja, weet ik niet. Maar maakt het niet uit, het is nog steeds zo goed. Voordat jij je bek niet dicht kan houden, heb ik niet 3 maanden geen zakgeld meer. Ik ga toch ook niet ruiken dat je huisarrest gaat? Wat doe je? Maar denk je dat ik de komende 3 maanden alles voor ga betalen? Ik terug.
Skinny Love. Ja. Rick, je hebt deze film met 2 vrienden gemaakt. Hè? Klopt, ja. Allemaal 18-jarige jongens. Dat klopt, ja. Zelf kom je van Ameland, dus dat is wel even handig om te weten. Je woont nu in Assen. Ik woon nu in Assen, Daar gaat hij ook in première, de film. Maar toch, hè, die thema's. Een lesbische relatie, pesten, noem maar op. Waarom kies je daarvoor? Nou, ik heb inderdaad samen met regisseur Tom Dik heb ik, het script geschreven. En Tom die kwam op een idee om weer een grote film te gaan maken. En toen hebben wij samen gekeken van, nou, wat gaan we dan doen? Tom heeft het eerste idee geschreven en wij zijn samen het script verder af gaan maken. Toen hadden we toch zoiets van, we willen toch iets maatschappelijks erin hebben. Toch iets, nou ja, toen zijn we hierop uitgekomen. Ja, maar zit er dan iets in je vriendenkring waar dit speelt? Nee, eigenlijk niet eens. Maar we vinden het gewoon heel belangrijk dat dit naar voren komt. Want dat gebeurt gewoon nog veel te veel. En wij hebben zoiets van, dat hoeft helemaal niet. In Nederland, wat gebeurt te veel? Nou ja, in Nederland mag je homoseksueel zijn. Mag je daarvoor uitkomen. En in Nederland hoef je niet gepest te worden. En het gebeurt toch heel veel. En toch wordt er inderdaad ook gediscrimineerd. En wij hebben zoiets van, dat hoeft helemaal niet. Nee, want kan je de rode draad in het verhaal nog even duidelijk maken? Nou, je zag net inderdaad de 2 meisjes. En het ene meisje dat gepest wordt, die is lesbisch. En dat andere meisje die zit bij haar op dansen. Die pest daar dus daar heel erg mee. En op een gegeven moment bij die dansvoorstelling wordt dan een soort van hoofdrol gekozen voor de volgende uitvoering. En die krijgt dat lesbische meisje natuurlijk. En dat andere meisje wordt er gewoon heel nog weer loser op. En dat gaat nog weer verder. En uiteindelijk gebeurt er iets met het pestende meisje, waardoor het hele verhaal verandert. Ja. En dat is, het is wel een bekend thema, hè, in de filmwereld dit. Ja. Maar toch proberen wij het op een andere manier te vertellen dan dat de meesten het doen. En dat is? Ja, dan zou je de film moeten kijken. Dat ga je niet verklappen natuurlijk. Nee. Een scène. Laten we dan eens een scène behandelen waarvan jij zegt, nou, dat hebben wij op zo'n manier gefilmd en gedraaid. Dat is anders dan dat ze in Hollywood doen. Dat is toch wel lastig uit te leggen. Maar wij hebben inderdaad een andere manier van vertellen gekozen. En, maar noem eens 1 scène, waardoor ik het snap. Moet ik even nadenken. Je ziet de scène en die zie je uit 2 perspectieven. Uit de ene kant het perspectief van Kim, de andere kant van het perspectief van Anouk. En dan zie je toch de verschillen van hoe kijkt die er tegenaan en hoe kijkt die er tegenaan. Je ziet de pester en de gepeste. Ja. Maar dan heb je 2 keer dezelfde scène. Ja. Maar dan, oké. Ja. Dus dat... wat moet dat bij de kijker veroorzaken? Eigenlijk een soort van besef van, dit is toch wel heel ernstig. En waarom laten we dit toch nog zo toe op verschillende plekken? Oké, je krijgt echt een beter idee van beide kanten. Ja. Even naar de praktische zaken. Want kijk, jullie hadden helemaal geen geld, hè? Er was niks qua budget. Toen we begonnen niet, nee. Toen was het echt van, we moeten een film gaan maken, maar hoe gaan we dat doen? Ja, nou dan heb je een camera en dan kan je wat bevriende acteurs neem ik aan vragen. Maar dan moet je dus ook af en toe gewoon mensen het huis uit bonjouren, omdat je een set nodig hebt. Zullen we even kijken hoe jullie dat hebben gedaan? Ja, nee, is goed. Jullie zitten niet te eten, jullie zitten alleen met z'n met elkaar. Ja, jullie houden helemaal niet van spaghetti. Sta je recht achter klaar? Ja, en actie. Ja, lekker aan het werk. Ja, nou je zag net inderdaad, je zag Anouk helemaal springen. Dat is mijn kamer. Dus, dat is gewoon je eigen kamer? Ja, dat is mijn eigen kamer. Ja. Slaapkamer. Ik schaam me er inderdaad een beetje voor dat er een beetje... hij moest meisjes achteraan worden. Maar als je straks voor de film, bij de Oscars bent, dan is het heel anders natuurlijk. Nee, maar we kwamen ermee aan van we moeten mijn huis hebben. Dus ik kwam bij mijn ouders aan van je moet in het weekend je thuis uit, want we hebben het huis nodig. En het was van oh. Maar ja, zijn ze het weekend uit huis gegaan. Hebben het hele weekend bij mij thuis gefilmd inderdaad. En zo hebben we ook bij anderen thuis gefilmd en bij bedrijven en bij andere huizen en dan noem het allemaal maar op. Ja, want dit is eigenlijk gewoon liefdewerk oud papier. Hè? Je moet maar afwachten wat daar ook wat voor geld je ermee verdient. Maar toch steek je er veel tijd in. Wat is je ultieme doel hiermee? Nou, mijn doel is gewoon vooral heel veel levenservaring op te doen. En, maar niet naar Hollywood of weet ik veel? Ik weet het nog niet. Het moet even kijken hoe het gaat lopen. Ik doe in ieder geval nu de opleiding om voor de klas te gaan staan uiteindelijk. En ik wil in ieder geval inderdaad een standaard opleiding hebben. En dan wil ik straks gaan kijken hoe het allemaal gaat lopen. Ja, oké. Hey, even kijken. De première van Skinny Love, 10 maart. Ik kan nog even kort uit... ben ik hem vergeten te vragen. Skinny Love, waar staat het eigenlijk voor? Skinny Love staat inderdaad voor de liefde ook voor het leven, maar ook voor alles eigenlijk. Zie de mooie dingen van het leven in plaats van de vervelende
nare dingen eigenlijk. Dat is, Nou, dat komt er weer mooi bij elkaar, hè? Ja. Helemaal super. Ja. Nou, hey, bedankt. Er is dus in Assen een première. Komt die film echt nog in Friesland? Dat is nog een verrassing, inderdaad. Dat weten wij zelf niet. We hebben in ieder geval nu afspraken met de nieuwe kok in Assen. En ik wil graag nog even één ding vertellen. We hebben een aantal vrijkaarten, of we hebben nog een aantal kaarten beschikbaar voor beide avonden. Er zijn wat kaarten vrijgekomen. Oké. Dus wilt u nog één dan... Nou, dan kunnen de mensen reageren. Zeg dat gewoon maar even zeggen. Stuur dan eventjes een mailtje naar bient@omroepfriesland.nl. Dat je het leuk vindt, dan kan dat. Jim, hartstikke bedankt. Jemien, dat mag ik nog wel even zeggen. Jemien, fantastisch. Maar je mensen thuis Jemien eigenlijk nog volle beter. Mooi jong verder. Er zit echt niet vol in. Oh. Wat mooi vol in Bien zit, is de app Hartslag Nu. Want wat kist nou het beste doen als een oor een hartstilstand had?